Nee, ik ben live. Alleen het dom is live. Dat is live. Geweldig. Even Shemming, is er klaar voor? Ik ben bij de Kapper West. Ik ben nog even bij Omroep Friesland. Ze hebben me nou ook uitnodigen voor een uitsturing van Friesland Joert. Zo, zie. Om daar wat te vertellen over de taal. Nou, goeiedag even. Ben je aan het opnemen? Ja, we gaan het opnemen. Zie, een rek. De rek van Rekker. Nou ja, ik zoek de hartjes alle dagen hè, van van Muziek in Bedrijf. Ja, Muziek in Bedrijf. Dit is Arjen van Muziek in Bedrijf. Dus hast een bedrijf. En moet ik graag muziek van jij op een radio, dan kun je ommelden. Is het een bedrijf in Nederland? Ja, ik hou er altijd plak. Hoi, weet je wat? Jeroen. Goeie, hey Jeroen. Hey, hoi hè, doe Arjen. Dan moet mij maar... Ja, maak mij? Geef de sminking. Nou, de sminking? Ja. Maar ik zit er wel goed, dan net. Het is zo prachtig weer, maar het mooi altijd voor televisie voor een beetje netjes Ja? nog. Ja. Oké, nog netjes. Wat denk ik aan best. Ik ben kijk aan de kapper dan wet, man. Hier weer de backstage. Waar we hier heen? Ja, hier hebben we de... Nog geen, maar waar we hier dan? Maar doe best dus blijkbaar ook al net knap genoeg om zo de televisie op te kennen. Nee, we gaan eerst even in de smink, hè? Hard werken. Ja, ik ga hard werken. Al je goed, Eduard? Ja, best jongen, die. Ja, best hè, best hè. Mooi. Hartstikke best. Maar, Leuk, dat is de best, jong. Ja, dankjewel. Ja. Wel een lipstickje of een blusje op als je wil. Een lippenstift, ja, nee, dat lijkt me hartstikke leuk, joh. Misschien doen we dit zo. Gaan we dan? Ja. In de make-up? Ja, spannend. Nou, ik ben nog steeds herkenbaar, dat is het belangrijkste ding. Ja, toch? Geweldig. Ja, ik ben nog even in het mediacafé van Omroep Friesland, zodat ze mooi niet. Hier vroeger van de uitsturing van opperslag of zo van. Je zit direct in een soort van kroegsetting hier. Als ik gewoon in het gebouw zit, dan zit er een kroeg hier. Dan zit hij op slot. Ik denk dat ze hier een soort van beperkingsbeleid hanteren. Zit je dus een paar mensen hier op redactie die misschien al flink soepen te kennen. Ik denk ik maak een grapje natuurlijk, dat je zo een kratje bier voortdenkt wil. Maar zie maar eens even zien, je leidt nog een andere lijst. Zie je? Friesland Joert. Nou, mag ze even zien, hey, hoeveel bieren die we net dronken met Jerry Friesland Joert. Zie je? Nou, dan moest ik hier in de auto drinken. Weet je dat? Goed wel, ja. Oh god, jongen, ik ken heel de mensen maar in, jongen. Komt ze hier naar huis maar in, Nee. Wat staat erin dan? Ik kan hem uit, hè? Anders dan kijk ik aan met Nou jongen. Nou, ja, nog alles opnemen zelfs, hè? Met allemaal vlaggen natuurlijk. Nou, dat is nog wel eerlijk in. Zit Ja, wel in contact met mensen? Nee, nou ja, dat werkt nog net. Nee? Oké. Nee. Hij rent al, hè? Ja, hij rent. Ja. Goed scherp. Ja, echt. Nou, hier kijk wat, jongen. Maar dit is toch een hele... Een vlog wordt lang, hè? Dus ik heb wel een lang verhaal vertellen. Ja, dat is een lang verhaal, ja. Oké, nou, ik moest sneun te doen. Ja. Moest ik verslag doen van de wedstrijd Heerenveen-ADO. Nee, ADO-Heerenveen. En ADO leidt in Den Haag. Ja. ADO Den Haag-Heerenveen. Ik moest verslag doen, maar we hier net jeetje visite. Dat week in Den Haag. Daar waren we eerst heen. En daarna heeft de vrouw en Ben hebben mij naar het stadion gebracht. En die ben doorrijden. En dan kon ik vervolgens wel mijn collega bij omrijden naar Leeuwen. Ja, zo, ja. Dat was het plan. Ja. Dus ik kom in het stadion hoor, bij de persruimte. De vrouw is intussen doei, ja, al een dikke tuut. Ja. Bril vergeten. Lezenlitten op de tafel bij die kunde, bij die vriend. Gossie mijne. Dus dan had ik een dik probleem, want ik kon de opstelling amper lezen. Wat had je voor tegen bier net? Ja, tegen bier. Ja, oké. Ja, dat was gewoon kerst de wedstrijd. Nee, precies, joh. Ik wist niet dat nee. Dus ik hier... Dat is heel mooi. Nou ja, maar toen komt er een man en die zei, ik ben Jan Vos. Ik hoor die hele Jan Vos net. Zijn broer trouwens, die Harry Vos, die zit ooit bij de selectie van het Nederlands elftal voor het WK Fjouwer zondag. Die zei, ik heb er wel een bril voor die. Die kan mij een heel iets Frits Korbach briltje aan die doen. Helemaal opklapbaar. En nou, die heb ik toen broekt. Die zak ook gewoon op het punt van de Noors. Zo. En dan naar het field en dan weer naar de opstelling. Ai, assenzel. Gossie mijne. Maar goed, daarom heb ik dus nou deze bril. Dit is echt een echte leesbril. Maar als je daar eigenlijk op dan in die uitsturing? Ja, maar goed, ik ken nou de autocue heb onpast. Bij zulke letters. Ja? Maar toen had het wel heel veel tegen bier dan toch? Net, ja. En een beetje van 4 jaar. Ja, ik ben order, hè? Oké, ja, nee, want... Nou, ontzag je dit lange verhaal, want ik heb begrepen een vlog, dan keek ik gewoon terug over. Je kan gewoon erop praten, joh. Geweldig. Nou, dan nog een afwaartje, dan kunnen we dadelijk in... Oh, goeiedag even. Nou, Dan kunnen we dadelijk in uitsturing hebben, hè? Dan kunnen we Ja, hoi. hoi. Nou, hoe is het nou? Ja, goed, hoe is het bij? Ja, best.
Gaan we nou die kant uit? Maar ja, maar we nog heen? Ja? Ja. Oh, bliksem. Ja. Of waar zit er in het huisje van de spanning? Nou, ik ga wel wat druk op de blaas. Ja, dat ken je nou nog. Ja? Ja. Hoe lang zit je? Nee, dat kan wel. Maar, ja? Ja? Ja, ik wil heel erop houden. Ja. Is dat goed? Zeg maar hoor. Oké. Ja, toch nou. Hoi. Hoi, Ik ben Timo. Mirjam. Hoi. Hoi. Ik zie hem naast Geert. Rugby. Oh, oké. Maar die heeft nog wel Grutsk op Friesland, maar die is eigenlijk een beeld. Ik ben een beeldkut, ja, maar daarom ben ik wel Grutsk op Friesland. Ja? Ja hoor. Maar ik ben een beeld ben, praat ik beeld. Zit nog goed of net? Het is uitstekend. Dat zwarte, Oh. ietsje omschouwen. Oh. Het zwarte streepje, dat is precies het midden. Oh. We doen nou even de headline, dat is oefenen, dat is krik net. De politiek moet een oplossing vinden voor de problemen in het Veengruidengebied. Helpen van de Friese basketbal, vrij dicht. En groenteteler Hartman op de ronde van het faillissement. Het zijn meerdere camera's, man. Goeie, van alle Nederlanders zijn wij Friesen het meest Grutsk op uw eigen provincie. Aan deze tafel treien Grutske Friesen als eerste Mirjam Vellinga van de AVOEK. En aan de andere kant van de tafel zit de Grutske Frieske vlogger Eduard Rekker. Nou heb ik nog eens een keer een geweldig Fries sportweekend achter de rug. Maar ik moet eerlijk zeggen, de waarden, de natuur daar, ben ik natuurlijk een groot fan van. De natuur. Ja, dat vind ik geweldig. Dat zeggen ze vaak in het onzien kan ervoor dat vooral de ouderen... dat Ja, je ik ga een oude ziel, jongen. Ik ga een oude ziel had je binnen zitten, ja? Ja. Ik vreeg me dat soms wel eens aan. Ik denk dat als het iets in het Fries dost, dat is misschien meer mensen aan die dienst. Maar ja, nee, Fries is voor mij gewoon een mooie taal om in u te drukken. Heb je het wel op bezocht om het in het Nederlands te doen? Ik ga voor mij 2 keer een vlog maken, maar dan had meestal moest je me zijn van, nou misschien mag dat maar net wetban. Dus Fries is gewoon een beperking voor mij, hè, dat ik gewoon net goed Nederlands praat. Daar moet duidelijk signaal heen. Natuurlijk zo. Ik ken ook in Nederlands. Van dat zo net goed genoeg wezen, terwijl nee, juist, je ervoor is hoor. En was het ook zei, de jeugd begint misschien ook wel steeds met Fries te praten, maar ik moet vergeten, geen angst, gewoon dat je hoort. Ja. Dan word je. Ja, maar. Geweldig. Mooi. Het is goed. Nou, Met dank voor Jim. Hartstikke bedankt. Er moet er een eind komen aan die vlog op een gegeven moment. Er moet er een eind, hè? Een natuurlijk eind. Nou, kom maar, mooi Frederik, dan let ik daar de uitgang zien. Ja, maar ik wil nog niet afstaan, ik heb nog geen spullen aan deze. Nou, kom maar rustig worden. Ik weet hoe vast die wordt hier eigenlijk nog. Ik Die vond wordt nog het voor partij. Hoe vond het wel nog voor partij? vond het wel nog voor partij, Ah, oké, nou dat best. Ik hoop het zo Mooi dat in ieder geval je dat vond. Dat voelt ze net. Ja, oh ja. En wanneer komt hij erop? Vreed misschien? Nou, niet te veel druk hoor, niet te veel stress. Vreemd pas. We zijn mandje. Rustig rond hoor. Geen tijdsdruk. Met meest grutsk op de mentaliteit van de vrienden. Tuiken. Hey, dat is Zuid-Amerika. Die maatje je net een drogje. Dat is Zuid-Amerika. Nou, Ja, ik wel hè. Nou, dat weer het hele avontuur en bij... Dit is wel logo. Oh, kijk daar. Nou, er zit een logo van Friesland, maar dit weer het avontuur even. En ja, zo zien we weer. Hartstikke leuk. En op tv hè. Dat je moet vertellen. Dus dan gaan we over naar huis. Als je een leuk filmpje vond, is er dan Tom kom heen. Moest meer zien, abonneer dan op de Friese vlogger en dan ja, dan zie je nog volle meer. Geweldig.